zielig, hè? Ik mag niet hier slapen. Mijn mama en mijn papa die wachten op me op het dak. En ik moet terug naar het poppenland. Want ik behoor niet hier, maar in het poppenland. Ja, toch? Ja, ik ga jullie allemaal moeten groeten. Dag! En niet vergeten, mijn naam is Essie de Kloon. En doe hard je best op school, want ik hou van jullie allemaal. Bye bye! Je hebt een 10 gehad. Nou, jij ook. Iedereen. Echt waar? Iedereen een 10? Oké, geef ik jullie maar snoepjes. Kom maar, ik ga jullie snoepjes geven. Wacht een momentje. Oké, wacht. Nee, wacht. Jullie mogen allemaal gaan eten, jullie mogen aan tafel zitten, maar ik ga alvast weg.